We zijn in Ier. Hoeveel bussen heb je? We hadden er 63. Ja, we hadden wel 1200 op zolder, maar ja, daar ben je mee meestal niet zitten wel. Dus ja, dan gaat het door en dan kan ik meer bussen deel zetten, maar ja, dan moet ik meestal verwijden. Maar hoeveel mensen ben je dan? Ja, ik ben dikke 50 man ongeveer aan het zitten. Ja, een mooie opkomst. En is dat elke keer zo? Ja, elke keer ja. We hadden 2 alleen bestaan voor 50 jaar, toen hadden we 150 man. Ja, dat was de oude garde van vroeger, ja, Freek Power, die zit hier nou nog op de hoeken. Maar ja, dat is in één keer wel mooi wijs, want dat kunnen we net elke keer nog aan. Iets te volle bedoeld. Te volle geregeld, ja. En ja, hoe is de sfeer hier? Er zijn er ook wat mensen die hier komen te zien? Ja, er zijn wel een protje meesters. Het hakje zit mooi vol. Ik ben krijgt skiëps, dus dat staan mooi achter de hekken. Dus dat komt wel goed. Ja. En heb je al je bussen of heb je nog een klapsteek ertussen zetten? Nee, wij doen eigenlijk alleen nog mijn bussen. Dat doen we uit veiligheid. Ik heb wel met hier bouwers komen, maar de gemeente staat daar echt net achter. Dus zolang we het netjes houden, dan krijgen we elke keer weer een vergunning. Dat was zo mooi. Dus je let eigenlijk wel echt op de veiligheid? Ja, dat was sowieso, want anders krijg ik geen vergunning. Eigenlijk is mij officieel iets met lid zitten, maar ja, vanuit de gemeente hier reden we wel weer ophouden.